Als de omstandigheden veranderen, dan passen zaankanters zich aan. Mouwen opstropen en weer hard doorwerken. Deze woorden sprak ik vorig jaar uit bij de begroting. Midden in een coronacrisis waarvan onduidelijk was wanneer er licht aan het einde van de tunnel zou komen. Maar de stad deed wat de stad altijd heeft gedaan. Ze stroopte haar mouwen op en werkte hard door. Met de begroting die voor ons ligt is er naast een moment van vooruitkijken ook een moment gekomen van terugblikken. De molen op de wind zetten is de titel van ons coalitieakkoord. En tijdens de onderhandelingen konden we niet voorzien hoe toepasselijk deze titel zou worden. Naast de coronacrisis zorgden ook de stikstofcrisis en de almaar stijgende kosten van de jeugdhulp ervoor dat we keer op keer de molen opnieuw op de wind moesten zetten. Voor de VVD zijn daarin altijd drie focuspunten belangrijk geweest. Inzet op koopkrachtbehoud door inzet op werk en scholing, de ondernemers en de gemeente in de aanjagende rol van investeerder. Hoewel het eerlijke verhaal is dat het niet is gelukt om alle ambities uit het coalitieakkoord te realiseren, kijkt deze fractievoorzitter met trots naar haar team en de periode die achter ons ligt. In een fase waarin het misschien wel makkelijker was geweest om een stap opzij te doen, hebben wij, zoals het echte zaankanters betaamt, onze mouwen opgestroopt, onze schouders eronder gezet en hebben hard doorgewerkt. We hebben verantwoordelijkheid genomen en gezocht naar praktische oplossingen die bij Zaanstad passen. Zo hebben wij ons onder andere samen met de POV ingezet voor een veiliger Zaanstad door messen te verbieden, een bestuurlijke boete in te voeren en verkoop en gebruik van lachgas terug te dringen. Volgende stap vinden wij het uitbreiden van de handhavingscapaciteit te beginnen bij de capaciteit voor het aanpakken van verkamering. Het resultaat waar wij nu naar kijken is een begroting die meerjarig sluit, de rekening van de crisis niet bij de inwoners legt en zelfs een aantal grote investeringen in de afgelopen periode heeft kunnen doen. Dat dit geen vanzelfsprekendheid is, zien we wel bij onze buren waar de OZB veelal flink gestegen is. Natuurlijk hebben wij ook nog aanvullende wensen naast structurele lastenverlichting om de koopkracht verder te verbeteren. Om te beginnen met het afschaffen van de hondenbelasting en het omlaag brengen van de tarieven voor begraven. Het is inmiddels ook duidelijk dat de aanpak werken of meedoen succesvol is en wordt voortgezet. Essentieel hierin is de rol van Werkom. De vraag aan de Raad gaat zijn wie er echt wil investeren in Zaans inwoners om Werkom ook toekomstbestendig te houden. De door de Raad zo geliefde koppelkansen brengen wij met een sprong bij ons derde focuspunt van de VVD, de gemeente als investeerder. We zien kansen om uitgaven te koppelen en zo extra te investeren in Werkom. Hierover zullen wij in het komende debat verdere toelichting geven. Want dat investeren in mensen belangrijk is en werkt, zien we terug in het verder dalende aantal van onder andere de bijstandsgerechtigden in Zaanstad. Wij vinden het wel tijd dat de overige zaankanters daar ook meer van gaan merken. Want hoewel de aantallen dalen, doet het budget voor armoede dat nog niet. En daarover willen wij graag meer horen van dit college. Dan ga ik terug naar ons tweede focuspunt, de ondernemers. Bij de vorige algemene beschouwingen roemde ik al onze industrie. Deze bedrijven, die al zo lang verbonden zijn met Zaanstad, hielden ons in de crisis overeind. Nu zij zich hebben verenigd in Zaanstad Maakstad, vinden wij het belangrijk om deze samenwerking ook een formele status te geven. Zij staan namelijk niet alleen aan onze zijde tijdens de coronacrisis, maar zetten zich ook in voor een duurzamer Zaanstad en zorgen voor veel werk. We zijn blij dat we tijdens de crisis binnen de beperkte mogelijkheden van Zaanstad de hulp aan ondernemers zoveel mogelijk hebben gemaximaliseerd. Soms in de vorm van financiële ondersteuning, maar ook door soepeler met regels om te gaan, zoals de winterterrassen. Adviezen te geven over landelijke regelingen of door belastingen uit te stellen of zelfs kwijt te schelden, zoals de precariobelasting. Dan ga ik eindigen met het derde focuspunt dat ik al even aanstipte. Er zijn de afgelopen periode grote investeringen in gang gezet. Het openstellen van de busbrug, vele bouwprojecten voor woningen, Avant en de Zaanbrug zijn slechts enkele voorbeelden. Helaas ontbreekt, ondanks de noodzaak, de A8, A9 nog in dit rijtje. En vragen wij het college wel om de voortgang in de projecten te houden, omdat de stad op deze investeringen zit te wachten. Trots zijn op Zaanstad is iets dat niet altijd past bij de no-nonsense praktische zaankanters. Maar als wij rondkijken in onze stad zien we genoeg om trots op te zijn. Dat betekent zeker niet dat we klaar zijn. Wat goed is, moet goed blijven. Maar we zien nog genoeg uitdagingen. Ik noemde al de jeugdhulpkosten en duurzaamheid, maar ook het bouwen van woningen, inclusief een soepel vergunningstraject, horen in dit rijtje thuis. De erfpachtrechtszaak is ook zo'n langlopend dossier dat een oplossing verdient. En er is meer geld nodig voor de openbare ruimte. Zo kan ik nog wel even doorgaan, voorzitter, maar gezien de tijd vat ik het voor u samen. De VVD zet zich in voor een veilige Zaanstad waar het prettig wonen en werken is.